Zicht op het bos voor elke Surinamer. Dat is het doel van deze webserie Boesitaki. In deze laatste aflevering van dit seizoen gaan we kijken naar het bos in de toekomst. Het bos in de toekomst. Wat gaat er van de bossen wereldwijd worden? Wat gaat er van de Surinaamse bossen worden? Om daar enigszins antwoord op te kunnen geven, moeten we weer even kijken naar de redenen waarom wij ontbossen. De redenen voor ontbossing wereldwijd zijn landbouw, veeteelt en mijnbouw. Allemaal ten behoeve van de mens. We zijn denk ik het meest gulzige wezen op aarde. Lekker. Zo gulzig dat we er zelfs niet voor wijken onszelf te vernietigen om die gulzigheid te bevredigen. We eten onszelf zowat dood. Obesitas of extreem overgewicht is tegenwoordig een veel voorkomende aandoening. Ongeveer 30% van de wereldbevolking heeft hier last van. Tegenwoordig gaan mensen dus vaker dood aan te veel eten dan aan te weinig eten. Overgewicht zorgt ook weer voor andere aandoeningen zoals bijvoorbeeld diabetes en hypertensie. Onze gulzigheid speelt ons dus wel degelijk parten en uit zich niet alleen in wat wij in ons mond stoppen. Kijk, ontbossing ten behoeve van bijvoorbeeld veeteelt kan verminderd worden wanneer wij, de consument, minder vlees consumeren. 1 of 2 dagen geen vlees eten lijkt weinig, maar is al een hele verbetering. Of probeer een keer een vegan burger. Ook die zijn inmiddels een vast onderdeel van het aanbod van fastfoodketens, ook in Suriname. Maar ben je echt een carnivoor? Eet dan lokaal, dus niet geïmporteerd vlees. Dat scheelt namelijk internationaal transport en vermindert de noodzaak van nog meer van die grote veebedrijven waar bossen voor moeten wijken. In de toekomst kunnen we kiezen voor lab-grown meat. Vlees dat is gekweekt in een laboratorium waar geen enkel dier voor heeft hoeven sterven en waar geen boom voor hoeft te worden gekapt om een boerderij aan te leggen. De bekende, door sommigen gevreesde miljardair Bill Gates heeft in zijn nieuwe boek How to Avoid the Climate Disaster de rijke landen al opgeroepen over te stappen op deze vleessoort. Trouwens, die grote bedrijven voor koeien en ander slachtvee zijn enorme bronnen van methaan. Yep, die runderen produceren aardig wat gassen bij het verwerken van hun eigen maaltijden. Dat heeft ook invloed op de opwarming van de aarde en de lucht die we inademen. Ook ontbossing ten behoeve van mijnbouw is te voorkomen. We hoorden in de voorgaande aflevering dat de technologie het eigenlijk al toelaat om in Suriname ondergrondse mijnen te openen. Echter kiezen wij voor open pit mijnen waar het bos voor moet wijken, omdat wij daar meer aan kunnen verdienen, wetende dat het de waarde van het oerbos dat wij ervoor verwijderd hebben niet compenseert. Als het beter is geen dieren meer te eten, dan moeten we dus veganistisch of plant-based eten. Ja, ik weet het, dat soort boerderijen of plantages nemen ook heel veel ruimte in. Gelukkig zijn er steeds meer innovaties die maken dat landbouw op steeds kleinere oppervlakte kan. Eén zo'n innovatie is hydroponics. Dit is een manier van landbouw, nou ja, misschien kan je het beter waterbouw noemen. Nou, whatever. Feit is dat deze manier van gewassen telen minder ruimte nodig heeft. Het is minder arbeidsintensief en ook nog eens kostenbesparend. In de wereld van de hydroponics zijn er eigenlijk worldwide zijn er 12 hoofdtechnologieën van hydroponics. Aquaponics is één van die 12 hoofdtechnologieën. Maar je hebt nog 11 andere, waaronder een van de meest bekende, het zogenaamde NFT-systeem. NFT is dus dat wat we in de volksmond kennen, dat buizensysteem. Ja. Aquaponics, dat is wat ik bedoelde met waterbouw. Maar dat wil dus zeggen dat het water rondgepompt moet worden. En daar heb je elektriciteit voor nodig. Dat is niet zo handig met de vele onderbrekingen in onze stroomvoorziening. Gelukkig heeft dit bedrijf daar iets op bedacht en dit systeem aangepast naar de Surinaamse behoeften. Van die 12 hoofdtechnologieën
hebben wij dus een 6-tal van die technologieën hebben we eigenlijk, zijn we mee gaan spelen. In die 4 jaren dat we dus bezig waren met die R&D. En door daarmee te spelen zijn we uitgekomen op een methodiek, eigenlijk een systematiek, dat werkt om groenten op water te telen zonder pomp. En waarom is dat zo'n robuuste innovatie in deze wereld van hydroponics? Omdat zowat 95% van al die systemen, al die technologieën, die werken met pompen. Dus je hebt in je operations elektriciteit nodig. Nou, je kan nagaan dat dit behoorlijk robuust is, omdat, dat we zeggen, dus als EBS uitvalt, is niet binnen een uur jouw aanplanten naar de knoppen. Als je diep in het binnenland woont, waar geen elektriciteit is, kan je dus nog steeds op ons systeem telen. Dat maakt onze innovatie zo robuust. Bij ons in het binnenland wordt er op kleinere schaal ontbost om kostgronden aan te leggen. Soms zijn die op verre afstand en ik heb gezien dat het hard werken is. Het meeste van het werk is onderhoud. Onkruid weghalen, wieden, chappen, noem het maar op, een stukje grondbewerking. Nou, dat hoeft allemaal niet meer bij ons. Bij ons is alles op de tafels. Je loopt langs je tafels, ook nog eens ergonomisch. Je hoeft niet te bukken. Ik zeg soms gekscherend, zelfs die dame kan met een mooie japon en de hoge hakken langs die tafels landbouw doen. Het bedrijf van Revien heeft enkele mensen in het binnenland opgeleid bij het opzetten van wat misschien wel het kostgrondje van de toekomst moet worden. Het is een manier, wat ik al zei, het is een manier van compact telen. Als je dezelfde hoeveelheid planten in de grond zou zetten, had je een veel groter areaal nodig dan op ons systeem. Dus je hebt een veel kleiner stukje nodig. En wat de dorpelingen zo interessant vinden, en nog steeds vinden, is kijk, voor sommige gewassen gaan ze naar hun kostgrondje. Dus dan lopen ze, of rijden ze, of ze lopen 5 kilometer en dan zijn ze bij een kostgrondje. Nou, je weet hoe dat gaat. Een stukje openkappen, afbranden en dan cassave, zoete patat, nappie, gember, etc. Nou, dat doen ze nog steeds. Alleen, we hebben eigenlijk met onze systemen hun voedingspatroon ook gevarieerder gemaakt. Want nu is er groente bij. Ja. En wat ze vooral zo fijn vonden van het telen op deze manier is, die tafels staan zo wat naast hun huis. Ja. En dan staan ze op en ze verzorgen hun gewassen en plantjes. En ze hoeven niet zo ver te lopen om er naartoe te gaan. Ze gaan nog steeds wel naar hun kostgrondje, omdat die aardvruchten nog steeds in de grond gaan. Maar alle bladgewassen, alle vruchtgewassen, tomaten, etc., zoals je net op een filmpje zag, dat gaat dus op die systemen. En dat vind ik heel prettig. In het clipje zagen we de tafels naast elkaar staan. Ze zouden ook op elkaar kunnen, waardoor er minder ruimte nodig is. Vertical farming heet dat. Vertical farming noemen ze dat. Vertical farming is wereldwijd heel erg populair aan het worden. Vooral in de metropolen, in de big cities around the world. Dan zie je dat ruimtegebrek is, etc. Op zich hebben wij geen ruimtegebrek. Dus hier zou het nog niet hoeven. We hebben laatst wel een project geleverd waarbij we wel hebben gestapeld. Maar dat was omdat de ondernemer dat wilde. Dus onze klant wilde dat. En omdat de klant dat wilde, hebben we daarin meegedacht en mee ontwikkeld met hem. Dus we hebben daadwerkelijk al een vertical farm mogen leveren in Suriname. Oh, dat is nice. Dat is nice. Ja, dat is inderdaad nice. Dat er maar meerdere in Suriname mogen volgen. Vertical farming zou kunnen helpen om de noodzaak van ontbossing te verminderen. Daarmee is nog niet alles opgelost. Een groter probleem is het effect van het gebruik van chemicaliën om de grond vruchtbaarder te maken of om insecten te doden. Het ministerie van LVV heeft daar in het verleden al actie op ondernomen. Vanaf 1 januari 2019 import van glyfosaat verboden. Maar vanaf 2021 dan nog eens maar mag gebruik glyfosaat moro. Maar in boeren acties revi optie D. Ja, optie D. Ik sprak hierover met Ken Doorson. We zijn dus toen gaan kijken van wat is nou eigenlijk het probleem met de bodem.
Want daar moet je eigenlijk beginnen. We hebben een aantal metingen gedaan en blijkt dat er eigenlijk niet zoveel in de bodem zit. En toen dachten wij, we hebben hier een probleem. Ten eerste, we moeten veel. Dus toen kwamen we erachter dat waarom men zoveel ureum strooide. 300 kilogram boven het standaard dat men normaal gooit op een hectare. Dat is ontzettend veel. En ten tweede, het zijn twee problemen. En ik snap ook wel waarom de boeren dat doen. Om de productie te blijven halen moet je steeds meer blijven gooien, want er zit niks in de grond. En ten tweede, het andere probleem is dat je eigenlijk de bodem ook aan de andere kant weer vernietigt. En wij kwamen dus toen op het briljante idee dat wij alles nu via het blad gaan doen om de bodem te besparen, zodat de bodem zich weer herstelt, maar ook hetzelfde rendement kan opleveren. Oké, klinkt goed. En hoe zit het dan precies met dat bemesten via het blad? Het blad heeft eigenlijk heel veel poriën, zeg maar. Ja. En die nemen ook stoffen op via het blad. Alleen staan we er niet bij stil dat het niet alleen door de wortels gebeurt, maar ook via het blad. Ja. En daar moeten wij, denk ik, ja, dat is aan de ene kant zeer voordelig. Het snellere opname. En het gaat direct in het sapstroom van de plant, waardoor de gelijke werking optreedt. En aan de ene kant, het heeft een synergie ook tussen het stimuleren van de wortels en het stimuleren van chlorofiel, het bladgroen, zeg maar, waardoor de fotosynthese beter kan plaatsvinden. Ken heeft dit systeem getest bij een aantal rijstboeren in Nikeri. En nu zijn er ook een aantal andere landbouwers die interesse hebben getoond hierin. Wat kan deze techniek nou precies betekenen voor het ecosysteem, het milieu en dus het bos? Ik praat nu over Nikeri, ik neem rijst nu als uitgangspunt. Ja. We hebben in totaal eigenlijk in cultuur 30.000 tot 40.000 hectare grond in Nikeri. In principe is er meer. Maar als wij dus lopen spuiten, al die 30.000 hectare, en we maken al die insecten dood, waar moeten die insecten heen? Die gaan ook de bossen in. En die vogels die zorgen ook voor dat de zaden verspreid moeten worden. Alles heeft een samenhangend onderdeel, maar als je één onderdeel uitschakelt, dan heb je een probleem. Dan hebben wij straks niet genoeg diversiteit aan bossen meer, aan bomen, aan planten. Want ja, de verspreiding van zaden, degene die dat moet doen, die is er niet meer. Of voor de bestuiving. Dus ik denk dat wij op deze manier een zeer grote bijdrage leveren aan de biodiversiteit. Als wij de tijd nemen om te gaan innoveren in onze landbouw. Innovatie is dus de sleutel tot behoud van ons bos. Oké, maar tot we de beschikking hebben over lab-grown wood of kweekhout uit het laboratorium, zullen we nog steeds bomen moeten kappen. En dat kan. Ons nationale kapbeleid is zodanig opgesteld dat wij kunnen voorzien in onze behoeften zonder ons zorgen te hoeven maken over ontbossing. Maar ergens gaat het toch mis. Dat ligt, nogmaals, niet aan de wetgeving, maar, zoals we vaker zien, aan de naleving daarvan door sommige houtconcessiehouders en het controlemechanisme dat vele uitdagingen kent. Er zijn heel veel uitdagingen. Wat opvolging betreft van de alerten, dat is weer iets anders van de afdeling van bosbeheer. Maar voor de detectie, wat dat betekent, ja, je gaat dan in die korte tijdslimiet hangt ook af van de grootte van ontbossing dat heeft plaatsgevonden. Wij kijken ook naar het bestandssysteem die wij hier hebben, het real-time monitoring. Kijk op basis van houtkap. Als die ongepland is, en dan zetten we als onderlaag de datalagen van SBB, de velddata, om te kijken van zijn deze gasten nou wel gepland bezig of illegaal bezig. Dus het analyseren van de data na een binnengekomen alert vergt tijd. Ondertussen kan men ongestoord verder gaan in het bos. Even terugkeren bij die houtconcessiehouders. Het is niet altijd hun schuld. Soms is het ongeplande houtkap door derden. Dat wordt in Suriname een steeds groter gevaar voor behoud van ons bos. Door slecht bereik van de GPS in het veld is mogelijk dat de persoon eigenlijk
een paar meters buiten de area gaat en dan gaat vellen. Maar het komt ook wel voor dat er illegaal wordt gekapt, soms gestroopt door andere houtkappers. Dus het hoeft niet te gaan om de concessionaris zelf, maar mensen van buitenaf die naar zo'n concessie gaan en illegaal hout gaan kappen. Dus dan worden de alerten doorgegeven aan de collega's van bosbeheer en die gaan er gelijk op af. Dan blijft snelheid vanwege de afstand nog steeds een uitdaging. Onze bosgordel is niet om de hoek. Gelukkig is er nu het EWS, waarmee de SBB hopelijk wat extra tijd kan winnen. EWS staat voor Early Warning System. Het is een nieuw systeem dat big data zoals satellietbeelden en menselijke activiteit aan elkaar koppelt. Dit programma is een mondiaal programma dat getrokken wordt door WWF Nederland. En ze doen dit ook in andere landen zoals Indonesië, Gabon, Guyana en Maleisië. Het is een tool die eigenlijk ondersteuning moet bieden aan de bestaande real-time monitoring methoden die we hier hebben. En het zou moeten helpen om nog sneller en gerichter in te grijpen bij de detectie van ongeplande houtkap en of degradatie met als doel om ongeplande houtkap terug te dringen. Al die technische innovaties. Ik wou dat ik zelf kon sleutelen aan een drone of aan een robot. Was er maar zo'n plek waar dat zou kunnen? Zoiets als een FabLab. Een ruimte waar techniek en innovatie bij elkaar komen. Een ruimte, wat ik aangeef hier letterlijk van 2 zeecontainers die aan elkaar gemaakt zijn. Maar het is ook een manier van denken, een manier van handelen. Het is een enorm netwerk van rond de 1000 labs over de hele wereld die aan elkaar gekoppeld zijn door middel van open source ook informatie met elkaar delen. In Suriname hebben wij dus ook een FabLab genaamd ZapLab. Wat zou dat kunnen betekenen voor het behoud van ons bos? Elke ZapLab heeft wat Sustainable Development Goals die ze uitkiezen. Dit ZapLab heeft er ook enkele waarvan er dus leven op land een belangrijke is. Dus hoe ga je met het land om, met het bos om, met voorkoming van woestijnvorming en met de biodiversiteit, hoe ga je daarmee om? Innovatie, het sleutelwoord voor het behoud van ons bos voor de toekomst. Ik zie daar wel een kleine uitdaging in. De oude boeren en de jonge boeren vasthouden aan de denkwijze. Ja. Kan je daar een klein beetje over uitweiden nog? Heel kort? Ja. Ik zie dat die jonge boeren heel erg openstaan voor nieuwe techniek. Ten tweede, ze zien namelijk ook de ontwikkeling van iets dat ze doen. Het groeit beter, het staat er mooier bij. Dus ik denk dat die groep het snelste zulke systemen gaan adopteren dan de ouderen. Bij de ouderen is het vaak een kwestie van, oké, moet ik risico nemen om iets nieuws te proberen? Wat zal mijn opbrengst zijn als ik dat doe? Dus zij zitten nog veel meer vast aan een bepaalde zekerheid en natuurlijk ook, ze willen ook hun financiën willen ze natuurlijk ook zeg maar behouden of als het ware veiligstellen. De toekomst van het bos en dus van ons als mensen staat of valt met ons eigen gedrag. Vooral ons consumptiegedrag en de manier waarop wij datgene wat wij consumeren produceren. Feit is dat het anders kan. Duurzamer, groener, veiliger, respectvoller. De vraag is of we dat willen. Verkiezen wij de welvaart van vandaag boven het welzijn van morgen? Dank jullie wel voor de support in seizoen 1 van Boesitaki. We hebben een interessante weg afgelegd in het bos, met het bos en door het bos. Heb je iets gemist? Kijk dan de afleveringen terug op www.boesitaki.sr. Like de Forest93 channel op YouTube, zodat je de nieuwe footage niet hoeft te missen. Abonneer je op het kanaal, zodat je de updates krijgt over het nieuwe seizoen. Tot dan.